Het is een zaak, hout is natuurlijk maar zijn onderaan. Absoluut. Ja, goeie quote. Ja. Ik ben natuurlijk 20 jaar jonger. De wetviering, dus ik zorg even hoe door die antwoord. Nou, dat is goed, dat gaat goed. Maar het komt wel weer een zaak die zo'n soort impact had, die komt mij disabilien wel weer even tegenbij. Marianne Vaatstra werd op 1 maart 1999 vermadden bij Vinkleerster. Het dik 13 hier wat er voor de dierder, Jasper S. uit Oud-Woord oppakt. Lang was toch dat een bewenner van het asielziekencentrum van Kolm erachter ziet. Het waard het hier bij het ministerie en Brouwer, die toepassenofficier wie, verwieten dat zij dat net zien wonen. Als lang om let, dan blijkt wat het dieren had. Een Friese boer uit Omjouwen. En dat het net weer, wat de hele buurt altijd zei, het moet wel een asielzoeker wezen, dat ze dan even het lef hebben om te zeggen, we zien het een fout. Nou, even hier, dat hier ik wel waarderen kan. Maar het is dat het is net bad. Het is eigenlijk wel clear. Brouwer die nog meer geruchtmeidje in de zaken. Wie rechercheofficier in het noorden en werkte de laatste jaren op het landelijk parket in Rotterdam. Hij vindt het spietig dat justitie en politie in Noord-Nederland voor een groot pad verhuizen binnen naar Grijns. Omdat ik vind dat justitie en dat geldt ook voor politie het gezicht is in de buurt. Daar heb ik altijd heel soort energie in stutsen. Het gezicht wijzen en mensen, het beeld wijzen voor de mensen dichtbij. En er is verkeers om dat te centreren in Pik Rutte te plakken, maar daarmee is er wel een stuk afstand gecreëerd en dat vind ik wel eens wat spietig. Brouwer tocht eerst rechter te worden. Hij werd nieuwe week geïnstalleerd als burgemeester van Achtkarspelen. En al had hij geen grote politieke ondervinding, het past bij hem. Nou, wie waren haast op de grens van Achtkarspelen. Ik ken het gebied heel goed. De Volksraad ken ik heel goed. Mensen die zeggen wat ze denken. Knetter het werkje. Maar het hart op de tong. Dus dat is net vreemd voor mij en dat spreekt me ik wel aan. Geen dubbele agenda, dat spreekt me ik wel aan.